Hallo iedereen en super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Oralie en vandaag heb ik een mini shopdagje voor jullie. En ook een uittestvideo, dus zijn jullie benieuwd wat ik allemaal heb gekocht? Vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En geef deze video alvast een dikke duim omhoog. En laten we heel snel beginnen. Oké, als eerste ben ik naar de Planet Parfum gegaan. En heb ik wat spulletjes gekocht. En ik ben ook nog naar de Hema gegaan. Dus ik zal eerst laten zien wat ik heb gekocht in de Hema. In de Hema heb ik heel weinig gekocht, namelijk deze twee hele leuke nagellakjes. Kijk, ik ben echt verliefd met die kleuren. Die zijn zo mooi. Het echt zijn zelfs nog mooier. Dit is roosachtig. Dit is roze met glitters, ook roze glitters. En dit is iets beige-achtig, goud-achtig. Ik weet niet goed wat het is. Dit is... Hier staan de nummertjes op. Dit is nummer 811 Germain Red. En dit is 56 Sparkling Pink. Oké, okay, ik kan het geen roze noemen. Dit is duidelijk geen roze, maar het is zo'n mooie kleur. Dus dit heb ik in de Hema gekocht. Dan ben ik dus naar de Planet Parfum gegaan. Ik weet niet of je dat zo uitspreekt, maar ik spreek dat gewoon nu even zo uit. En dan heb ik dit gehaald. Het is een gezichtsborstel. Oké, ik weet echt niet hoe dit werkt. De zachte siliconen borstel is ideaal voor het reinigen van de huid. Het verwijderen van dode cellen en onzuiverheden en het zachtjes exfoliëren van de huid. Oké. Zullen we maar eens kijken wat het is. En of het ook goed werkt. Dus ik ga het eerst even open doen. En als ik kijk, wel denk ik dat zo... Dat is zo... Een konijntje, hoe moet dat zo dan? Zo. Oh, dat is echt wel zacht. Maar ik weet niet echt of het werkt. Ik weet niet hoe dit werkt. Ik denk dat ze zo moet doen. Het voelt wel echt wel leuk aan. Dat voelt echt goed aan. En mijn huid wordt er volgens mij ook wel zachter door, want dit is echt heel zacht. Ik wil dat het werkt. Ik weet het niet zeker. Ik ga nog eens uitzoeken hoe dit fatsoenlijk werkt. Maar ik denk dat het zo moet. Dan heb ik een heel leuk... Ja, dit hè, heb ik. De glitter ding. Dat is... olie. Dat is olie voor op je huid. Het is de geur vanille, maar... Het ruikt super lekker niet naar vanille. Dus kijk, dat is zo olie voor op je huid. En dat glittert. Ik weet niet of je het kunt zien. Maar dat glittert echt heel fel. Wacht, hè. Ik ga dat even uitsmeren. En dat is heel zachte olie. En nu mijn huid. Ik weet niet, je ziet het niet op camera, want mijn hele huid blinkt. En er zitten zo glittertjes in. Want kijk hoe fel dat blinkt. Dus dat is dit, hè. Ja, je ziet dat niet heel goed op camera, maar... Het is wel heel leuk. En het ruikt echt heel leuk. En dan als laatste... Ik ga dit er even terug in doen. Als laatste heb ik... Dat heb ik dus nog nooit in mijn leven zien liggen in de winkel. Dus dat is dit van hetzelfde merk. Van April. Hetzelfde merk als die bodyolie. Maar dit is blijkbaar gewoon oogschaduw. Maar dan een roller. Dat is kei cool. En dat is in zilver. Zo ziet die roller uit. Kijk. Ik heb dat op mijn hand tussen. Oh my god, kijk hoe cool. Ik ga dat uittesten op mijn oog. Ik heb jullie even verplaatst, zodat ik een spiegel hier zo heb. En dan ga ik dat even uittesten of het werkt. Oké, het werkt wel, maar dat moet zo gelijk zijn. Ik weet niet of je dat goed ziet, maar heel mijn ogen blinken nu. Dus eigenlijk werkt het wel. Ik vind het ook echt wel heel gaaf. Maar je kunt het ook zo doen. Zo. Oké, er komt niet echt veel uit. Oh my god, ineens heb ik
Kijk, dit is echt heel cool. Dit is eigenlijk ook schaduw, maar het is geen glitter. En dan kun je zo... Zo... Een heel glinsterend gezicht. Kijk, oh my god, mijn handen hangen vol met glitter. Put, kijk, nu glinster ik helemaal. Dus ja, het werkt. Dus krijg je van mij een duimpje omhoog. Als ik een duimpje omhoog, want ik ben echt heel blij mee. Dan was dit alweer de video voor vandaag. Ik hoop dat jullie het een heel leuke video vonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie binnenkort weer terug. Doei!